Daar bevindt zich namelijk precies die scheidslijn tussen de warme lucht, die hete lucht, ten oosten van de scheidslijn, de wiki, ten westen daarvan de minder warme lucht. Die lucht komt langzamerhand onze kant op, maar tot het weekend, tot en met het weekend, blijft die lijn nog ten westen van ons. In elk geval hebben we dan nog te maken met die zuidelijke stroming en die is nog steeds een hele hete luchtnaam vanuit Spanje. En dat betekent dat morgen, maar ook overmorgen, dat gewoon één oog ongekend heet blijft. Voor de rest boven Engeland, maar ook boven Noorwegen en Zweden, een aantal regio's in de zuid, de rest van Europa, een aantal gewoon in de zon. Zuidoost-Europa, noorden van Griekenland onder andere, maar ook in het Duitse zuiden boven Sicilië, een aantal regio's in de zuid kan staan. Maar voor de rest is het gewoon een en al zomer weer. Met ook een zomerse temperatuur, 25 tot 30 graden gemiddeld. En de heetste waarde, toch opmerkelijk, in het westen, zelfs in Parijs loopt het weer op tegen 40 graden. Tropisch. Terug naar nu, een zwoele, heldere zomeravond. Want er is ook vanavond nauwelijks een wolkje te bekennen. Van die sluiers boven de markt, maar voor de rest niet. Temperaturen liggen nu nog op veel plekken boven 25 graden. Later vanavond komen ze in de buurt van die 25 en vannacht gaan ze pas onder de 20 uiteindelijk. En rond zonsopkomst zijn dit temperaturen gemiddeld een graad of 18. Dat betekent dus ook dat de nacht zomerse nacht zal zijn. Morgenochtend nadat de zon opgekomen is, zal ook de tropische temperaturen verschijnen. Vond nog wat heter dan vandaag het geval was. 31 graden gemiddeld in het binnenland, maar het zelfs 34 in het zuiden. Bij een zwakke wind uit zuidoostelijke richting. En dat betekent dat, dat die wind ook niet meer voor verkoeling gaat zorgen. Aan de kust misschien nog wel even, want daar steeds de noordwestenwind op. Aan de zee zal het even wat aangenamer worden, maar nog steeds zomers warm. En de dagen daarna blijft het doorzomeren. In het weekend.